En oh mijn god, wat was het daar warm. Ik denk dat het echt 60 graden was. Het was echt niet leuk meer. Goedemorgen, het is zaterdag. We hebben heerlijk uitgeslapen. Mijn hoofdpijn is gelukkig weg. En we hopen dat het zo blijft. Gisteren was het echt niet leuk meer. We hebben al ontbeten. Ik ga nog even een theetje drinken. En dan gaan we even gewoon het huis aan kant maken. En wat we verder gaan doen, weet ik nog niet. Marco's werken, dus ik ben met Sarah alleen. Ik ben of maar al niet met je aan het eten. En ik speel vliegtuig, ja. Het huis is weer enigszins aan kant en we zijn ook bezig met de tuin zomaar klaar te maken. Want het gaat de aankomende dagen heel erg heet weer worden. Dus we willen het grote zwembad in de tuin hebben. En misschien het kleinere zwembadje er nog naast. Moet even kijken, dan hebben we een soort zwemparadijs. Nu even wat drinken. Marco is vanavond niet meer te eten, dus ik ga daar met Sarah ook even ergens wat eten. Dat is wel zo leuk. We zijn al een heel stuk met de tuin, maar het ging met mijn eentje echt niet lukken. En Marcus druk, dus mijn rennende engel is er. Mijn broertje komt helpen. Ze was mega fijn en ik moet ze ook even eten gaan halen. Dan kunnen ze ook lekker eten. Dus we gaan even haasten en dan moet het morgen een zwemparadijs gaan worden. En ik heb eten. Het is nu onderweg naar huis. En het is echt wel lekker weer. Het begon vanochtend iets minder lekker. Maar het is echt warm nu. Vanaf morgen wordt het heet. En we hebben lekker eten. Buiten. Lekker buiten. Zo, ik zie er echt ontploft uit. Mijn broertje is, zoals je misschien al een beetje kan horen, de tuin aan het uitspuiten. En ik heb boven op zolder het zwembad achter de schotten vandaan gehaald. En oh mijn god, wat was het daar warm. Ik denk dat het echt 60 graden was. Het was echt niet leuk meer. Maar ik heb het allemaal staan. En ik ga nu even dat trappetje vast in elkaar zetten. Dat staat niet zo in de weg. En dit is dan voor morgen in elkaar te zetten. Dat kan Marco dan doen. En dit is het dekzeil. En dit is de grond eronder. En mijn eigenwijs poes die heel graag op een doos gaat zitten. Want dat is mega interessant natuurlijk. En de trap staat. Ik ben echt moe nu. En het is echt bizar. Het is bijna 11 uur. En het is nog half licht buiten. Maar goed, we zitten ook op de... Gisteren hadden we de langste dag van het jaar. Dus... De dagen gaan alweer korter worden. Het gaat ook echt heel snel. Maak lekker schaduw in mijn gezicht. Ik ga even snel de vlog van gisteren editen. En dan ga ik denk ik lekker mijn bedje in. Ik heb wel echt honger, maar ik heb echt nergens trek in. En dat had ik gisteren ook, maar toen had ik hoofdpijn. Ik weet echt niet wat ik wil eten, maar... Popcorn time! Sorry. Video staat te renderen, dus ik ga lekker aan mijn popcorn en daarna ga ik naar mijn bedje. Ik ga lekker slapen. Bedankt voor het kijken en tot morgen.